Goeiemiddag. Van Ian Seizen Op radio en televisie. Sneur in Friesland. Kwartier voor fjouwen is het bij Sneur in Friesland. We hebben hem even mist. Net dat er niks te vertellen weer, maar omdat er horen dingen weer. Maar we dachten, het is misschien op deze oktoberdag toch misschien goed om even rond te gaan op de activiteiten van de Sterke Jerken. Wilfred de Jong is hier dus. Fijn dat je bent, Wilfred. Nou, leuk dat ik er geweest ben. Eigenlijk een geweldig hier hoor. Ja, fantastisch. Ik zie wat we allemaal daar hebben gekeerd. Even snel op een rijtje. We zijn naar de Sneekweek geweest. We zijn de Elfstedentocht hebben ervaren. Seel in Harlingen geweest. De Admiraliteitsdagen in Dokkum. Een maand geleden ongeveer is de Sterke Jerken tentoonstelling in Sneek in het Friese Scheepvaartmuseum opent. Ja. Maar het allerbelangrijkste is denk ik wat we gedaan hebben met jongeren. Hè, met varen met basisschoolkinderen op de Waddenzee. Ja, wat denk je het om? Ja, daar hebben we dus een aantal vaarten met gedaan. Zie je het als een soort proefexperiment. Daar ontdekken we ook wat waar we hier en daar misschien nog wat bij moeten schaven. Maar die kinderen zijn zo verschrikkelijk enthousiast. Dat is fantastisch. Als we later horen van leerlingen, of leraren moet ik zeggen, van school, dat ze zeggen, de kinderen vonden het leuker dan het schoolreisje. Ja, dan glimmen wij van trots natuurlijk als Jerkers. Ja, natuurlijk. Ja. Maar dat moet ik wel wat opsmieten natuurlijk, want dat is de aard van het project. Je ziet naar die plastic sop en je wil een bewustwordingproces in gang zetten. Jazeker. En uiteindelijk weer het stokje over te dragen. En dat is de hele opzet geweest van deze Jerken naar de jongeren. En jongeren binnen dan natuurlijk niet die basisschoolkinderen, want die bent te jong om te denken van. Maar wat tegenwoordig de generatie Z heet. Hast er wel eens van gehoord? Nee, ik ook niet. Ik loop hopeloos achter ik ook hoor. Ik kreeg het voor mijn neus. Generatie Z. Ik ben blij dat ik eigenlijk terug ga wat precies de millennials binnen wist. Ja. Oh, wat is dat dan? Ja, geen idee. Ja, precies. Generatie Z. Dat ben jongeren die ben geboren tussen 1990 en 2010. En ja, dat is een beetje onze doelgroep. Wat is generatie Z? Oh. Ja, maar ik wist het ook niet hoor. Dus 1990, dan ben je 30 hier. Ja, oké, ik zeg ook geboren tussen... Ja, tussen de 20 en 30 dus. Ja, dat is natuurlijk uiteindelijk onze doelgroep om die Sterke Jerken aan over te dragen. Die moet het stokje straks van ons overnemen. En komt die bij Jim? Nou, daar ben we druk mee bezig. Dat valt niet altijd even met. Maar een van de dingen waar we mee bezig zijn... de Jerk is een paar weken geleden nu tot watertilt hebben. Multiship in Harlingen. Hij leidt er op een wal. De voorste mast moest eraf, anders lukte dat niet. En dat komt dus heel goed uit. Want in die voorste mast willen we een draad trekken naar boven. En dan zetten we een internetantenne op. Oh. En via die internetantenne kunnen we straks op volle zee, op de oceaan, maak ik dit donder uit, kunnen we uit gaan zenden via Starlink van Elon Musk. Zodat je all over the world ons streamen kennen straks. En dat willen we dus voor de jongeren opzetten, zodat we straks een computerprogramma aan boord hebben waar ze filmpjes maken kunnen. Dat live de wereld in gooien kunnen. Ja, dat is van groot belang dat je daar de ontsluiting bevindt. Ja. En want die mast moest er al, omdat die oors net in een stalling kwam. Nou ja, het is niet de stalling, hij leidt op de wal. Maar nee, die moest er inderdaad af. Anders kon hij niet. Dat is een technisch verhaal. Ik weet niet hoe dat zit. Maar hij moest eraf. Hij moest eraf? Hij moest eraf. Geluk bij een ongeluk. Een geluk bij een ongeluk, ja. Oké. En dan leidt hij daar dus op een wal in Haas? Ja. En daar bleef hij lezen, want winters doe je hem niks? Nee, hij bleef er niet leggen. Nee. Oh. We zijn er heel druk bezig. Zoals misschien weet, hadden we 5 antifolings. We hebben 5 buizen en die hebben allemaal een andere coating. Ja, zeker. En de fabrikant die coatings aanlevert, heeft die het onder dezelfde condities nou kunnen meten welke coating, welke foling is nou het zich het best houden. Die Jerken die vaart onder precies dezelfde condities op de Waddenzee, in zoutwater, in zoetwater. Je kan wel 5 schepen voorzien van verschillende coatings, maar die varen nooit onder dezelfde condities. Dus het was een prachtig idee van de fabrikant om 5 verschillende coatings aan te brengen. Nou, dat is allemaal checked inmiddels. Daar is 1 uitkomen, is allerbeste. Vraag me niet welke, want die krijg je hem. Hij wordt op dit moment, hij is helemaal schoonmaakt. Alle buizen zijn helemaal schoonspoten. En er komt een nieuwe laag op inderdaad. Ja. Mooi. Ja, fantastisch. Dat is een van de dingen die we doen daar. We zijn ook bezig om, je moet je voorstellen, in de buizen, daar zit een pompje, mocht daar water in komen. En ja, daar komt wel degelijk wat vocht in. Condensvorming, maar ook we hebben een pijpsysteempje, noem ik het maar, wat naar buiten steekt om lucht en vocht af te voeren. Maar er komt ook water door binnen. Daar wordt dus nou ook aan werkt om dat om te buigen, de ontluchtingspijpjes. En de pompjes in de Jerken, in de buizen, die worden nou opnieuw kit. Zodat we het komend voorjaar dus geen last meer hebben van vocht in die buizen. Nee. Oké. Maar varen, dat is er net bij, denk ik, in de winter. Nee. Nou, het is niet helemaal waar. Nee? Dus ons vraagt of we helpen kunnen bij de intocht van Sinterklaas. Heel Leeuwen. Dat hebben we vorig jaar ook gedaan. Maar dat hangt er dus helemaal vanaf. Als die Jerk op tijd klaar is, dan gaan we dat doen. Is het niet op tijd klaar, even een goede vriend. Dan stellen we dat uit. Ja, dan gaat het niet. Nee. We gaan niet haast werk leveren. Dan ga je hem tot de Kriesman binnen.
Kan ook, ja. Bijvoorbeeld, ja. Wat hebben we meer gedaan? We hebben nieuwe steunen achter de motoren geplaatst. Al varende weg kom je achter dingen en denk, oh, dit had beter gekend, dat moet misschien iets anders. Het roerblad is verlengd, zodat er meer stabiliteit is. Kortom, de mogelijkheden die we hebben nou die op de Walheid, die benutten we volledig. Dat we volgend jaar weer met een nog veel betere sterke jerk het water op kennen. En leidt er dan al een programma voor volgend jaar klaar? Of moet dat helemaal nog betocht worden? Nou, dat leidt gedeeltelijk klaar. Natuurlijk gaan we varen met jongeren. Hè, zoals de bedoeling was, dat gaan we alleen maar uitbreiden. Er komt een fantastisch belevingstocht. Gaan we ervan maken. Dat was het al, maar dat passen we nog volledig aan. We hebben ervaring opgedaan. Dus die belevingstochten, dat worden straks super belevingstochten voor de jongeren. Dat zal onze hoofdzaak wezen die we volgend jaar, komend seizoen aanpakken. Ja, nou mooi. Nou, het is eigenlijk wel best wel positief. Ja, ik had een hekel om te vragen hoe het met de centen is, maar en dan zeg je penningmeester, dat weet ik wel. Ja, de boekhouder rust het ook met. Dus. Ja. Nee, nou, we hebben structureel tekort natuurlijk. Laten we daar voorop stellen. Het is allemaal duur. Ik alleen vertel wat de verzekering kost die we verplicht binnen te hebben. Ja. Dat tikt zo verschrikkelijk hard door. Aan de andere kant, en dan moet ik eerlijk wezen, we hebben er net weer een dikke sponsor bij gekregen. Okay. Die mensen bieden zich, of bedrijven bieden zich spontaan aan om ons te helpen. En daar ken ik ook niet zonder. Nee, absoluut niet. Dus daar ben we ongelooflijk blij met. Maar het is een duur project. Ja, absoluut. Ja. Maar de moeite waard, want alles voor het milieu, zeg ik toch maar even. Dit is toch wel het hot item kunnen commanderen natuurlijk. Hè? Ja. Nou, toen heeft hij mij vregen van kist dan ik eventjes het plaatsje draaien van Sterke Jerk. Die hit, hè? Ik zeg al een reactie van Frans van der Borg. Die zei van, ze hebben het eindelijk eens een keer draait op die radio. Dus een beetje, Frans kunnen wel een beetje cynisch wezen, hè? Dat is Frans wel, hè? Maar Frans, jongen, wij zullen er even op een wenken bedienen. Eén opmerking nog van de kant van de discjockey. Hier er net een intro-tjock in. Ja, daar mag ik graag even overheen kletsen. Ja, dat vind ik leuk. En dat lukt niet met dit ding. Dat lukt niet met dat ding. Nee. Dus... Nou, Frans, nog een stukje ervoor plakken. Maar wel een mooi liedje. Hartstikke mooi. En mooie beelden erbij trouwens. Ja, het is leuk wel. Prachtig. Van Trashik, want dat is het orkest, het tweemansorkest van Frans van der Borg. Sterke Jerken. 7 jonge kerels met een missie bouwden een vlot en voeren uit. Save in the ocean was hun credo, maar een avontuur werd gestaakt. Sterke Jerke, hij komt weer terug. De plastic soep moet worden opgeruimd. Het is veel te laat, maar beter laat dan nooit. De wereld wordt er beter door. It's time to realize this can go on. Verkwist niet onze aard, maar denk erom. Het is veel te laat, maar beter laat dan nooit. De wereld wordt er beter door. De Jerken stranden op Bonaire. Een storm dreef hen naar de kust. Ontbering ten spijt, het avontuur was ten eind. Maar na 40 jaar zijn ze terug. Sterke Jerke, hij komt weer terug. De plastic soep moet worden opgeruimd. Het is veel te laat, maar beter laat dan nooit. De wereld wordt er beter door. It's time to realize this can go on. Verkwist niet onze aard, maar denk erom. Het is veel te laat, maar beter laat dan nooit. De wereld wordt er beter door. La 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 la. La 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 la. Het is veel te laat, maar beter laat dan nooit. De wereld wordt er beter door. It's time to realize this can go on. Verkwist niet onze aard, maar denk erom. Het is veel te laat, maar beter laat dan nooit. De wereld wordt er beter door. De wereld wordt er beter door.
het is een leuk liedje, maakt het erop. Frans van der Borg, très chic en sterke jerke. Even een slattenkoortje. Dat is prima, Frans. Dan nog een introotje erbij. Weer hartstikke gelukkig.